De bus heet Black Betty. En waarom? Het is een vrouwelijke type, hè? Het is Ja? koesteren. Met de lieve wijze. Als het nou echt zin dat het troldruk in deze bus, dan helaas, dan heeft het geen zin. Nee, maar de bus moest een naam hebben, want dan kan je geen jongen met maar Black Betty op paard. Dat is gewoon, dat klinkt goed en dat is mooi. Dus, En iedereen kent het ik. ja, iedereen hier in de omgeving ja. kent Black Betty ik. Dat ben wij. Dat is onze ploeg. En ja, dat is dus de naam van onze ploeg. Van de jongens van Black Betty. Dat is het wel goed. Deze bus hebben we een periode hebben die kocht met onze matenploeg om op stap te gaan. Alleen dan hebben we helaas dusdanig verrat dat er fjouwerlien hebben hem proberen op te knappen. Hebben hem heel enthousiast ook weer gesloopt, maar ja. Fjouwer Fjouwerlien, ja. En toen had het draaien stilstaan en nou oude rond december zouden we ja, het moet nou wezen, hij moet nou weer eens even klaar. Dit is Jeffrey en Dirk, die zijn nou momenteel bezig met het motorblok erop naar in te zetten. Ik ben een automonteur best. Dus, West. ja, best. Ik zit nu op vrachtauto momenteel. Dus, maar in motors heb ik altijd wel doel. Dus, Maar en de gearworking, maar hem gaat het goed? ja, zeker, zeker. Doet hij wel zijn Ja, hij doet zijn best wel. Ja? Wil je wel luisteren? Ja, gewoon een beetje luisteren. Ja, een beetje dreig gewoon, hè, just die jongen. Ja, hij had wel zwier hangen, juist. Dus, Het feestje van Verenigde Schweizer, die kan er nog wel in, ja. Dus maar net te volle mij al die tritsjes dan in de slag. Nou ja, we kunnen alles wel verzetten, maar net te vol een moeilijke ding, joh, in de waan. Nee. Zet je schenken en dan ben ik er ook bezig het interieur eronder. We doen mooi alles in de skylayer, dan als er dan eens een keer een pot bier doorheen valt, dan kan dat mooi keer maken weer met een doekje en net zo'n vieze bus. Je Sjurgen daar is eruit, die is er nou ook bezig om het interieur. Ja. Die heeft een groot deel van het interieur heeft die bekleed. Is dat zijn werk? Nee, dat is net zijn werk. Gelukkig net. Ik ben hovenier en ik zit nu gedeeltelijk in de bouw. Dus dat is even heel wat anders als beklaaien. Ja. En ik ben heel blij dat ik dat net elke dag hoef te doen, want Nee? ik denk totaal net, nee. Nou, dat is wel mooi, toch? Ja, zeker, daar ben ik wel tevreden. Maar ik ben wel blij dat ik het net elke dag hoef te doen. Dit is een televisie, die komt straks uit het dak. Ja, ik ken die uit het dak wel, hij klapt die zo naar beneden. Daar komt een, pak hem er even bij, een oud Nintendo, dat kijk, een Mario speelje. Grote geluidsinstallatie, want we horen wel van een goed stukje muziek. Een grote omvormer. In elke stoel krijgt een USB-poort waar die zijn telefoon opladen kan. Want ja, nou een feestje en de telefoon was leeg. Nog volledig helemaal LED-interieur komt erin. En, Maar, dus hij is april, maar dat Ja. wordt nog wel ja, maar we hebben een grote ploegzatje, zeggen. Dus dat komt wel goed. meer een deel dat niks. Nee, maar dat komt. Dit is toevallig de man die hem schilderen heeft, de bus. Ja. Mooi jachtpainting. Dus, Jachtpainting? Ja, jachtpainting. Als kader, dan kan je hem zo bijplakken. Ja. Ideaal. Hij ken ik de wetter. Hij ken ik de wetter. Altijd ken, maar wat de bloedroen, dat weet ik niet. Oh. Maar wat is dit voor groepje jongens dan? Ja, wat is dit voor een groepje jongens? Het is eigenlijk buiken zo'n soortje. eigenlijk. Ja? Ja, we zijn verschillende ploegen wat buiken kwamen. Wij gingen een oud caravan, hun gingen die oud bus. Dan zo ben we wat buiken op bedaren. We zijn een keer met je al een feestjes geweest. Ja, dat Nou, klinkt zo- wel goed. En, Klikte wel goed. En zo ben we wat buiken kwamen. ik denk dat ik wel een soort bijdroeg aan de hechtheid van onze matenploeg. Want ja, je hebt iets en je bent altijd Ja. nog bij elkaar. Ja, wij altijd wel in je probleem. We moeten altijd in je boppen. Maar ja, dat is altijd wel een vechterij. Maar Deze bus is echt wel mooi. Ja. Het is wel vet Ja. om daarin te rijden. het is heel vet om daarin te boppen. Er is een groot Amerikaan onder de kant. En er juist gas bij en het vleent weer vooruit. Zo is net zitten van zo'n bus, maar het power. Ja. Machtig, ja. Maar wat is die functie dan? Wat was dat? Ik ben van pers en planning. En planning. En ik, social media doe ik. En ik ben overal handig in, behalve in sleutel in. Dus ja, dat zie ik je horen ding. Ik organiseer het Black Betty Fest namens onze ploeg. Komt het hier dat we dan, omdat deze bus een bultje ook kost. Dan hebben we weer een Black Betty Fest en dan, dan hopen we dat we daar na je motor die we nou kocht hebben bij elkaar soepen kennen. En dan hebben wij weer jot in de pad om weer verder te rijden.
Ja, dan kan je beter maar een feestje organiseren, daar ben ik goed in. En ja, dan zou me ook wel wat helpen. Zo, zodat iedereen hier zijn eigen ding. En dat vind ik wel mooi, maar de matenploeg is een busfut. Ja. Dat is het beste gevoel wat er is. Gewoon vrijheid en rieden en ja, perfect. Wij willen Black Betty! Proost! Ja, dat komt goed, ja.